Partners van TVL Business zijn Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Leof Business Centers, Wiertz Personeelsdiensten, ROC Leeuwenborg, Office Center en Mind & Senses. Dames en heren, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van TVL Business. En vandaag zijn we te gast bij Office Center in Maastricht. De 3D-printer steeds vaker zien en horen we erover in de media. Maar wat doet zo'n apparaat nou precies en hoe kunnen we het inzetten in ons dagdagelijks leven? Vader en zoon Hof van FabLab Maastricht, die weten er alles vanaf en die zitten bij mij aan tafel. Van harte welkom, heren. Ja, dank je. Ja, mensen horen het heel vaak, 3D-printers. Is het kort uit te leggen wat een 3D-printer nou precies doet? Ja, een 3D-printer lijkt een beetje op een printer zoals je thuis hebt, maar daar doen we het dan in één vlak. En bij deze is het zo dat er met name een draad van plastic gesmolten wordt. En die legt een laagje neer en daarna zakt de tafel en komt er weer een laagje bovenop. Dus en zo wordt een heel product opgebouwd. En wat kun je... Ja, we zien hier een hele scala al staan, ja. Maar wat kunnen we er al allemaal mee maken? Het is heel divers. Op dit moment plastic objecten. Ja. En het wordt steeds meer materialen, metalen. We printen zelf tegenwoordig porselein, rubberachtige materialen. Noem maar op. Het is heel breed. Dus het kan allemaal al. Maar zitten we nou nog in die fase van we zijn aan het ontwikkelen, we zijn aan het proberen? Of zijn er ook echt dingen waarvan jullie zeggen van nou, daar wordt het gewoon ingezet? Het wordt enorm veel gebruikt. 3D-printen is pas nu bekend aan het worden, maar eigenlijk bestaat het al 20 jaar. Het was alleen heel duur en het werd gebruikt voor rapid prototyping in de industrie. Rapid prototyping? Ja, dus dat je snel een prototype in je handen kan hebben. Dat je van een idee naar een product gaat en dan naar de investeerder gaat. Kijk, het werkt en dan krijg je geld. Nu zitten we in de fase dat de consumenten en de eenpitters, kleine bedrijven, kunnen allemaal 3D-printen. Je hebt nu plug-and-play 3D-printers. Dus ik kan thuis al stoppen met mijn computer en het ding loopt? Je ziet een aantal producten staan die je gewoon kan downloaden van internet gratis. 10.000 stuks zijn al te downloaden. En je stuurt ze naar je printer en ze komen eruit. Ja. Dus zo makkelijk is het al. Maar het leukste is natuurlijk als je zelf een ontwerp maakt en daar iets mee uitprint in allerlei materialen. Precies. Nu zei u al, het was 20 jaar geleden al, het was toen heel duur. Wordt het steeds goedkoper? Ja, het wordt steeds goedkoper. Plastic kost op zich bijna niks op dit moment. En we zijn zelf bezig met een project om het nog goedkoper te maken. En we hopen dat daardoor nog 10 keer goedkoper dan wat we nu kunnen printen. Maar gewoon een idee, wat kost een gemiddelde 3D-printer? Nou, de printer zelf kost vanaf $350. Dat valt reuze mee. Zo'n plug-and-play printer zit in Nederland op €950. Dat valt nog mee. Ja, zeker. Je ziet nu bijvoorbeeld scholen massaal overgaan op 3D-printers aanschaffen. Ja. Er zijn zelfs al scholen zoals hier in Maastricht United World College en Portemozane die al meerdere apparaten hebben, zoals lasersnijders, et cetera. Ja, maar dus, we moeten plastic. Waar haal ik dat? Dat komt op een spoelvorm. En er zit dus een draad plastic, die wordt van tevoren gemaakt. Die wordt door een printerkop heen gevoerd en daar wordt die verwarmd, dus gesmolten als een soort lijmpistool. En dan wordt die laagje voor laagje neergelegd en aan elkaar gehecht. Ja, en nu zijn jullie vader en zoon. Hoe is dat om met je vader samen te werken? Ja, heel leuk. Ik vind het zelf ook leuk om hiermee bezig te zijn. En ik vind het ook wel leuk dat ik de mogelijkheid heb gekregen om hiermee samen te werken. Zijn jullie nu al beide ik bedoel niet onerbiedig de Willy Wortels, of is de een de bedenker en de andere is de man die het bedrijf runt? Het is geen bedrijf, het is een stichting die een onderwijs- en researchfunctie heeft. En ik coördineer de stichting, ben gewoon directeur daarvan. Maar hij is meer de Willy Wortel. Ja. Je bent de uitvinder. Je studeert nog? Ik studeer nog industrieel productontwerpen in Den Haag. En zelf mijn eigen opvouwbare 3D-printer aan het ontwikkelen. Een opvouwbare 3D-printer? Ja. Stop je gewoon in je tas, neem je mee? Het zit in een koffertje al van tevoren. Dus je neemt het koffertje mee. En op de plek waar je wat wil printen, klap je hem open en je start te printen. En je gaat wat printen.
En dat is uniek, dat is er nog niet in de wereld? Er zijn wel een paar versies, maar nog niet op de manier zoals ik hem heb gemaakt. En dat is je grote droom, om dat eigen product straks op de markt te krijgen? Dat is een idee, ja. U zei al, FabLab Maastricht. Dan denk ik, Maastricht, dat betekent er zijn er meer. Klopt, we heten vroeger Zuid-Limburg en dat is niet voor niks veranderd. In elke stad boven de 50.000 inwoners komt gewoon een FabLab, of hoe je het ook mag noemen, maar in ieder geval een ruimte waar je met je USB-stick naartoe gaat. Zoals we dat vroeger met een floppy deden naar een 2D copyshop, ga je nu naar een 3D copyshop. En een FabLab is natuurlijk een hele leuke ruimte, omdat ze daar zo goedkoop mogelijk proberen de mensen te helpen. 1 dag per week zelfs gratis. Het woord lab zit erin. Bij lab denk ik dat wordt ontwikkeld. Het is niet alleen ik kom er en ik kan er iets zelf printen, maar er gebeurt meer dan. Ja, we doen research. Dus hij ontwikkelt zelf 3D-printkoppen en 3D-printers. Een andere printer is de keramiekprinter. Daar hebben we hier wat voorbeeldjes van. En dan print je dus echt keramiek? Dan print je keramiek en keramiek moet je ook nog bakken. Je kunt het ook nog zelfs mooi glazuren zoals je hier ziet. En als je deze tegen het licht houdt, dan zie je dat we heel fijn kunnen printen. Dus nu al 0,1 mm, zo'n laagdikte. Zo fijn is het al. Ja. Wat zou de wetenschap ermee kunnen? Ja, heel veel. Wat je ziet bijvoorbeeld is hier de wetenschap van de zorg. Dit is een 3D geprint oortje van een kind. Dus je scant het oor wat nog in orde is. Op de computer draai je het beeld om. En dan print je het oor wat verdwenen is of wat beschadigd is. En dan print je het weer uit. Dit lijkt alweer high-tech, het printen van een oor. Maar nog mooier is dat je het niet van siliconenrubber doet, maar met je eigen stamcellen. En dat is een hele mooie ontwikkeling die we ook in Maastricht willen starten. Maar dat is heel ver weg? Nee. Ideeën? Of zijn we al zover? Een vriendin van ons is gespecialiseerd in het printen met stamcellen. Maar dan voor de knie. Dus de binnenkant van een knie die beschadigd is door sport en zo. Die kun je nu al 3D printen. En dan heb je dus niet een complete nieuwe knie nodig. Maar via een kijkoperatie kunnen ze nu voor een behoorlijk percentage van de mensen onder de 50 jaar de knie repareren met 3D-printen. Ja, prachtige verhalen allemaal. Maar we lazen ook onlangs in de media dat er mensen zijn die bijvoorbeeld een wapen met een 3D-printer. Ja. Is dat dodelijk voor datgene wat jullie op de markt willen brengen? Dat imago als zoiets in de media komt? Ik denk het niet. Het trekt nog meer aandacht, ook al is het dan een negatieve aandacht. Ik denk dat het al heel lang mogelijk is om zo'n wapen 3D te printen. Het is alleen nu gedaan met een heel goedkoop printertje. En dat maakt het natuurlijk nog makkelijker voor terroristen of idioten om daarmee een wapen te printen. En dat geldt voor alle nieuwe technieken. Je kunt er hele mooie dingen mee doen. Maar je kan natuurlijk ook verkeerde dingen mee doen. Precies. Maar wij gaan uit van al die mooie dingen die er straks nog gaan komen. Ja. Heren, ik dank jullie hartelijk voor dit gesprek. En veel succes met alles wat er nog geprint mag worden. Ja, dank je wel. Welkom terug in deel 2 van TVL Business. In dit deel spreken we onder andere met Ron Boers. Hij is een van de ondernemers die zitting heeft in Office Center Maastricht. Wij zijn een ICT-bedrijf. Wij richten ons met name op het doen van managed services activiteiten bij zakelijke klanten. Dus wij nemen de hele ICT-dienstverlening uit de handen van bedrijven zowel in zuidelijk Nederland als in België. Ron kende dus de locatie als ondernemer al wat langer. In België maken wij middels onze zusterbedrijven ook van de 4 bedrijven, de 4 locaties wat zij hebben, maken wij gebruik. Wat ons in staat stelt om heel snel bij de klant effectief voor de deur te staan door de spreiding in België. Dus een goede spreiding is belangrijk. Dit gebeurt in België, maar ook in Nederland. Wij hadden locaties in Beek en Schinnen. We wilden graag ook kijken naar Maastricht op de zakelijke markt, wat toch in Maastricht aanwezig is. En hebben daarom ervoor gekozen om onze 2 vestigingen te verplaatsen naar Maastricht toe. Ron heeft dus meer ervaring met locaties in deze opzet. Maar past het dan ook goed in hun visie? Bij ons past het als bedrijf ontzettend goed. Met name omdat het een alles-in-één concept is.
hebben wij alles ter beschikking. Als je een eigen pand hebt, heb je toch vaker dat de vergaderruimte te klein is of te groot is of er is geen vergaderruimte beschikbaar. Bij dit concept hebben wij altijd een vergaderruimte ter beschikking. En ook door de groei wat wij meemaken stelt het ons in staat om flexibel en heel snel mee te groeien. Niet geheel onbelangrijk is dat ook horeca vertegenwoordigd is in de accommodatie. Ja, we maken er gebruik van. Enerzijds natuurlijk zelf tussen de middag om ons iets te eten. Maar het is ook natuurlijk makkelijk als je eens een keer een klant op bezoek hebt om een lunch mee te doen en hem in de watten te leggen. Coco is onder andere verantwoordelijk voor de horeca. Maar het gaat verder dan een eenvoudig broodje. Zelfs ook tijdens vergaderingen verzorgt zij alles. Kunnen wij volledig cateren. Ja, dat is echt geen probleem. We hebben verschillende formules. Dus dat kan ook uitgekozen worden. Er zijn pasta's, rijst. In principe kan alles worden geregeld. Lekker flexibel dus als het gaat om een hapje en een drankje. Maar geldt dat ook voor de faciliteiten? Wij hebben beamers, wij hebben smartborden, wij hebben de flip-overs hebben wij. Dus wat dat betreft zijn er voldoende mogelijkheden. Iedere ondernemer moet wel eens vergaderen. De vraag is dan ook, hoe is dit geregeld in een accommodatie waar meerdere bedrijven gevestigd zitten? Dus we hebben in totaal 8 vergaderzalen. Van 2 personen tot, dit is een van de grotere. Een unieke wijze voor ondernemers om hun huisvesting te regelen. Doordacht en slim. En bovenal op een uniek plekje in Maastricht. In deze aflevering van TVL Business bezoeken we een nieuw fenomeen in Maastricht. Christa is algemeen directeur en zij weet als geen ander wat ze te bieden hebben. Officenter is een full-service business center, fantastisch gelegen hier aan de Maas, aan het gouvernement. Wij verhuren vaste kantoren, flexkantoren, coworking space, vergaderaccommodatie. En wij doen dat niet per vierkante meter, maar bij ons is dat een concept dat wij per werkplek verhuren, waarbij effectief alles in de prijs is inbegrepen, wat het voor de ondernemer heel makkelijk maakt. Op deze locatie kan dus een ondernemer zonder lange verplichtingen een ruimte betrekken. Dat klopt, dus wij werken niet met langdurige huurcontracten, maar met flexibele ter beschikkingstellingscontracten. Als u vandaag een onderneming heeft met 4 personen, dan kunnen dat er volgend jaar 8 zijn of 2. Dan is dat een probleem als u met een vast huurcontract zit, als u geïnvesteerd heeft in IT en meubilair. Hier op onze locatie is dat geen probleem, dus u kan hier groeien. Of als dat nodig moest zijn, ook inkrimpen terug. Flexibel zijn is het toverwoord. Daarnaast zijn er nog diverse soorten ruimtes aanwezig. Dus wat u hier ziet is centrale coworking space met daar een meetingroom bij en een flexkantoor. En alles er rond zijn eigenlijk vaste kantoren. Dus als iemand hier een vast kantoor heeft, maar toch even apart wil vergaderen of een 1-op-1 gesprek wil hebben, kan hij gebruik maken van die gemeenschappelijke ruimte. Er is dus goed nagedacht over de indeling en de mogelijkheden. Maar niet alleen de kleine startende ondernemer maakt gebruik van deze accommodatie, ook grotere bedrijven. Rijkswaterstaat heeft voor ons concept gekozen en op 1 oktober zullen ze hier tijdelijk tijdens de renovatie van hun gebouw in ons gebouw in Maastricht plaatsnemen. Een van de bedrijven die ook gebruik maken van deze locatie is Offimac. We zijn een ICT-club gespecialiseerd in hardware en software. We bestaan 35 jaar en focussen ons eigenlijk op totaaloplossingen die wij bieden. Zodanig dat de MKB'er eigenlijk de beide met ons samen kan doen. ICT-gemak is onze slogan. Raf kende als ondernemer de organisaties al van andere locaties. Wij zaten ook met Offimac BV ervoor in Eindhoven, maar zijn met plezier naar Maastricht gekomen. Enerzijds omdat het dichterbij is, anderzijds ook, het is een heel mooi pand, het is een heel flexibel pand. Het ziet er heel netjes uit en zo. Ja, 2 locaties dichtbij, dat is toch best wel makkelijk. Als ondernemer kun je dus eigenlijk in je eigen tempo doorgroeien binnen deze accommodatie.
Absoluut, dat is ook een van de charmes van dit concept. Of je nu klein, middelgroot of groot bent, je kan klein beginnen, je kan uitbreiden, werkplekken bijnemen, werkplekken minder. Het is eigenlijk heel flexibel. Flexplekken die je ook hebt, makkelijke vergaderzaal, klein, middelgroot, groot. Je kan seminars organiseren. Het is echt een heel makkelijk en flexibel concept. Jaël en Diane bemannen de centrale balie bij de entree en zijn de harde kern van de dagelijkse gang van zaken op deze locatie. Wij zijn verantwoordelijk voor het onthaal van de bezoekers. Wij garanderen telefoonpermanentie en wij verzorgen de postafhandeling voor alle klanten van Office Center. Straks in deel 2 spreken we nog een ondernemer die gebruik maakt van deze accommodatie en nemen we letterlijk een kijkje in de keuken. De educatieve speelgoedsteentjes van het Venlose Bambao die zijn tegenwoordig ook te bewonderen in een van de grootste attractieparken in Groot-Brittannië, Gulliver Theme Parks. En dat is een bijzondere samenwerking, niet waar? Steven van Bommel, eigenaar van Bambao Europe. Klopt, een hele bijzondere samenwerking. Want wat gaat er gebeuren? Nou, er komen op de 3 themaparken, dus we hebben 3 parken. Op elk park komt een winkel van Bambao. Ongeveer 50 vierkante meter. Daarnaast komt er een belevingswereld van rond de 60 vierkante meter waar kinderen dus kunnen spelen en het hele product Bambao kunnen beleven met vliegtuigjes, tanks, alles wat ze daarbij willen bedenken. Hoe kom je in contact met een van de grootste parken in Groot-Brittannië? Nou, wereldwijd doen we heel veel beurzen. Dus we staan echt met distributeurs op een beurs. Nou, en Julie van Gulliver's Park heeft ons benaderd bij een distributeur in Engeland. En heeft toen gevraagd of ik op bezoek wilde komen om eens te praten over een klein metertje Bambao in een van hun winkels. En na een dag praten en een week later teruggaan, was ze zo enthousiast dat ze zegt, ja, daar gaan we een Bambao-park thema van maken. Zo snel gaat het dus? Dat kan heel snel gaan. Ja, nou ben ik nog opgegroeid met die steentjes. En toen dacht ik, spelen kinderen vandaag de dag nog met die steentjes? Of zitten ze achter de computer? Nou, kinderen spelen een hele hoop met bouwsteentjes. Je ziet ook vorig jaar zie je dat de bouwstenenmarkt van 4,7% naar 5,3% gegroeid is. Heeft ook te maken dat ouders heel graag willen dat de kinderen minder met computer spelen en heel educatief bezig zijn met bouwsteentjes. Ja, want u noemt het ook educatieve bouwsteentjes, niet zomaar bouwsteentjes. Nee. Er zit echt een filosofie achter. Ja, er zit een verhaal achter. Het is ooit begonnen met het merk Lego. Ze hebben daar een techniek in bedacht dat je steentjes op elkaar kan stapelen in alle kleuren die je maar kan bedenken. En je eigen fantasie zijn gang kan laten gaan, waardoor dat je eigen creaties neerzet. Ja. En dat is educatief. Nu moet dit een geweldige boost geven voor jullie in Engeland, lijkt me. Ja. Want waren ze er al bekend, de steentjes? In Engeland waren ze niet bekend. In Engeland heb je supermarktketens die heel moeilijk bereikbaar zijn. Maar goed, door dit themapark wat dadelijk allemaal staat, krijg je 2,5 miljoen kinderen die jaarlijks te maken krijgen met het merk Bambao en de steentjes die we maken. Ja, waardoor natuurlijk kinderen via online winkels het product kunnen kopen. Want dat is het, online winkels. In Engeland is het online winkels. In de rest van Europa zie je dat we heel veel fysieke winkels hebben. Zoals Nederland Intertoys Bar Smit. In Duitsland zitten we Kaufland, Aldi doen we acties mee. Maar Engeland is een lastigere markt als de rest van Europa. Ja, wat betekent voor jullie als bedrijf als het gaat om werkgelegenheid? In de toekomst heel veel. Op dit moment is het natuurlijk ontwikkeling wat we doen in Venlo. Maar het doel is om uiteindelijk binnen 5 jaar productie te gaan draaien in Venlo met de steentjes. Ja, nu werken er 9 mensen in Venlo, maar over de hele wereld? De hele wereld zitten ongeveer met 650 mensen. Maar wij zien ook de trend dat China duurder wordt. En met alle technieken die er zijn, automatisering die er zijn, is het mogelijk in de toekomst om in Venlo te produceren. Ja, is het mogelijk om op te boksen tegen bijvoorbeeld een China? Ja, zeker. Want iedereen zegt van ga naar die lage loonlanden. Klopt, maar in het proces van blokjes gaan kan heel veel automatisch. Dus je kunt, als je naar de concurrenten kijkt, kun je complete magazijnen bouwen waar alles automatisch gebeurt. Daar heb je ook mensen voor nodig. Maar ook het hele R&D-verhaal kun je in Nederland neerzetten. En net zoals wij in de toekomst gaan doen, bijvoorbeeld met Solar en andere technieken waar we ook partners zoeken die kennis hebben. Bijvoorbeeld het virtual reality verhaal. Nou, daar kun je in Nederland heel veel mee doen, omdat we daar de kennis in Nederland van hebben. Ja, nou is er, als u ze in heel Europa afzet, is er nou een verschil? Spelen ze in Italië liever met autootjes en in Nederland bij wijze van spreken met huisjes? Nee, het enige verschil je ziet is dat je soms op landelijke gebieden ziet dat ze met boerderijen willen spelen en de rest dan niet. Dat is het enige verschil. Voor de rest is het puur de ouders die zeggen van jongens, jullie zitten de hele dag op de iPad, de hele dag op de iPhone. Ga nou eens lekker spelen en doe eens wat leuks. En dan zie je dat dat gewoon niet uitmaakt welk product, omdat uiteindelijk van alle steentjes je kan maken wat je zelf wil. Ja, nou maakt dit bedrijf onderdeel uit van jullie familiebedrijf, dat gespecialiseerd is in lederwaren. Klopt.
Zit er überhaupt een link tussen die twee? Of was er iemand die zei van nou, we gaan nou eens een keer helemaal rechtsaf? Nee, er zit een hele grote link. En vooral op productievlak. Ik heb zelf 2 jaar in India gewoond om productie op te zetten in India met ledenwaren. Nou, ledenwaren toekomst is voor iedereen wel bekend. Alles gaan we de toekomst met telefoon betalen. Dus er was iets van, ik moet wat anders gaan doen. Ik wil wat anders gaan doen. Nou, de bouwblokjes is zo technisch. Mensen vergissen zich wel eens, een portemonnee in elkaar maken bestaat soms uit 80 delen die allemaal 1 voor 1 in elkaar moeten zitten. En die moeten allemaal perfect passen. En daarom was het raakvlak met blokjes voor mij eigenlijk heel dichtbij. Ja, maar mist u het niet of bent u toch nog op beide fronten bezig? Wij doen nog beide fronten. We zijn een familiebedrijf. Mijn zus doet de hele ledenwarentak. Ja, en ik heb mij gewoon 200% op dit verhaal gericht 7 jaar geleden. En gezegd van nou, dit moet gewoon kunnen en dit gaan we gewoon doen. Ja. Mooi verhaal, lijkt me. Ja, wat biedt de toekomst nog? Waar hoopt u te staan over 5 jaar? Ik bedoel, u hebt met Lego in conflict gezeten. Want die zeiden van, ja, hallo, jullie zijn ons na aan het apen. Dat is opgelost, dat hele gebeuren. En nu, toekomst? Ja, de toekomst ziet er heel goed uit. Vooral niet alleen in Europa, maar wereldwijd. We pakken alles stap voor stap aan. En als je ziet wat er nog in augmented reality, en zo zijn er veel meer dingen, nog te doen staat. En wat we nog kunnen ontwikkelen op educatief gebied. Met partners die de kennis hebben. Ja, dan staan we over 5 jaar denk ik heel hoog. Mooi. En blijft wel in Venlo? Blijft in Venlo, ja? Niet het idee van ik moet dan ook ergens in een wereldstad gaan zitten? Nee, als helemaal ik zo niet. Ik ben zelf de wereld heel veel overgereisd. Ja. Zelfs de familie in Venlo wonen. Dus nee, Venlo blieft me een hertje. Hè. En daar blieft we dan ook. Ja. Mooi zo. Ik wens u daar heel veel succes bij. En dank je wel voor dit verhaal. En zeker in Engeland. Dank je wel. Mooi zo. Ja, voor ons is het nu tijd om te gaan kijken wat er afgelopen week gebeurde. Hier is voor u het Economisch Weekoverzicht. Het Heerlense bedrijf Allekabels.nl van Robert Peters behoort tot de 100 grootste webwinkels van Nederland. De lijst is samengesteld aan de hand van de omzetcijfers van de bedrijven. Allekabels.nl bezet de 98ste plaats met een omzet van 4,6 miljoen euro. Het Franse Locaboat Holidays gaat samenwerken met Lindsay Yachts uit Maasbracht. Locaboat is de grootste aanbieder van charterboten in Europa en zal de luxe jachten van Lindsay in haar verhuuraanbod gaan opnemen. Roermond is wederom uitgeroepen tot MKB-vriendelijkste gemeente van Limburg. Het is al de 3e keer op rij dat Roermond deze 2-jaarlijkse prijs wint. Op 28 november wordt bekendgemaakt of de stad ook de beste van Nederland is. Volgens VBEGO uit Voerendaal kunnen er in Nederland 228.000 nieuwe banen worden gecreëerd door de invoering van dienstenchecks. Mensen kunnen hiermee tegen een gereduceerd tarief diensten van bedrijven afnemen die hiervoor laaggeschoold personeel inzetten. De Geleense Gemmelot Campus wordt uitgebreid met het Center Court. Dit nieuwe ontmoetings- en conferentiegebouw gaat ook onderdak bieden aan Gemmelot Innovation and Learning Labs, het Maastricht Science Program en het DSM Innovation Center. Limburg Onderneemt, de informatiekrant van Ondernemend Limburg, organiseert op woensdag 30 oktober in Sittard het exclusieve netwerkevent Relaxing Business. De Belgische trendwatcher Herman Konings is die avond keyspreker en zal trends koppelen aan ondernemerschap. Meer informatie is te vinden op www.relaxingbusiness.nl. Heeft u nieuws of tips voor TVL Business? Mail dan naar tvlbusiness@tvl.nl. En bij mij is aangeschoven de vaste gast van deze week, Patrick Vrome, eigenaar van Mind & Senses en Topchange. Van harte welkom, Patrick. Dankjewel. 3D-printers. Ik zag je voor de uitzending. Dat is jouw ding, geloof ik wel, hè? Ja, het is enorm fascinerend, Ik denk dat wij aan de vooravond staan van iets heel nieuws. En ik zou het zelf willen omschrijven als de doe-het-zelf productie. Dus de bouwmarkten die we ooit hebben zien opkomen, zien we dadelijk terugkomen in doe-het-zelf productiewinkels. Waarin je voorbeelden kunt halen die je op je computer zet. Waarin je spullen kunt halen die je in je printertje doet. En je kunt gewoon je eigen wereld creëren. Je kunt je eigen producten printen. Een paar weken geleden hadden jullie hier Daan de Haan met zijn zonnebrillen. Ja, precies, uit de motorkappen. Nou, precies. Nou ja, dat hele verhaal kun je je voorstellen dat mensen dadelijk hun eigen bril kunnen maken. Helemaal kunnen customizen op wat ze zelf willen. Ze duwen op de printer, dat ding komt eruit, je gaat er op de shine, zegt zet er nog wat glazen in. En je bent klaar. En je bent klaar. Ja. Dit biedt echt heel veel perspectief in de toekomst. Wat mij verbaasde, want ik bedoel, ik lees het ook uit de media en zo. Ik wist helemaal niet dat het zo ver was. Nou, het is ver. Het is ook prijstechnisch best interessant, want het is niet zo heel duur wat hij al zegt. Van €950 bij bol.com bestel je er een. Ja.
De prijs-kwaliteitsverhouding kan natuurlijk, en die zal de komende jaren ook wel enorm toenemen. Want als je naar het spul kijkt, je ziet het wel. Maar ja, dit biedt echt veel perspectief. En eigenlijk, wij noemen het de copyshop. Hè? Want je gaat naar die winkel, naar dat vablab toe. Ja, met je USB-stickje waar je dingetje en het wordt voor je geprint. Ja, dat is echt de toekomst, ja. Mooi. De steentjes uit Venlo. Briljant, ja. Ik vind het echt fantastisch. Mooi Limburgs product, vind ik ook mooi. Ja, gewoon een Limburgs bedrijf. Want zelfs op het einde zegt hij nog van, ook al gaan we over de hele wereld, ik blijf en ik blief in Venlo. Ja, ik vind Venlo ook een wereldstad, dus dat maakt niet uit. Ja, dus dat mag dat ook natuurlijk. Nee, heel mooi, heel mooi. Ook wat mooi is ik heb voor de uitzending even met hem gesproken, dat zij in een prijssegment zitten wat gewoon beduidend lager is dan de reguliere producten in dat verhaal. Mm-hmm. En dat is tegenwoordig ook belangrijk. Hè? Dus de kwaliteit is hetzelfde, alleen het kost de helft. Nou, dat is fascinerend. Wat ook belangrijk is dat ze goed gekeken hebben hoe kunnen we samenwerken met de eigenschappen van de concurrenten. Dus hoe zorgen we dat onze blokjes passen op die van de concurrenten? Dat noem ik samenwerken. Dat is voor kinderen ook fantastisch, want dan ben je niet gebonden aan één label. Hè. Dat had ik vroeger. Ja. Dan kwamen ze op de visite met de verjaardag en ik kreeg een doos. Ja, dat was leuk, maar dat paste niet bij de rest. En dan, iedereen herkent dat wel. En dat is hierbij niet. Dus je kunt een soort extension op datgene wat je al hebt. Ja, dat vind ik erg goed gedaan. Slim van ze. Ja, en dan zie je toch maar weer dat je op een beurs iemand tegenkomt en dan kan dit eruit komen dat je gewoon in een van de grootste attractieparken zit je er gewoon middenin. Ja, en wat ze heel goed gedaan hebben is dat als je een product hebt zoals zij dat hebben, heb je een outlet nodig. Een speelgoedwinkel in dit geval. In Engeland hebben ze dat niet. Hè. Zij ook, supermarktketens, moeilijk bereikbaar natuurlijk. Hè. Allemaal die beschermen dat domein. En nu hebben ze een belevingswereld, dus een themapark. En hebben ze dus de ontsluiting die je nodig hebt. En dan is de sales via het web is dan ook geen enkel probleem. Ja, want dat gaat heel gemakkelijk. Ik bedoel, je kunt alles zien hoe het opgebouwd is en alles. En je hoeft maar een druk op de knop en je krijgt het thuis. Ja. En dat is fantastisch. Ja, weer een mooi pareltje in het Limburgse. Ja, maar zo super. Mooi zo. Dankjewel Patrick voor jouw commentaar van deze week en graag tot volgende week. En u thuis bedankt voor het kijken naar deze aflevering van TVL Business. Ik wens u nog een hele mooie zondag. Dag. Partners van TVL Business zijn Maastricht Universitaire Medisch Centrum Plus, Lee of Business Centers, Wiertz Personeelsdiensten, ROC Leeuwenborg, Office Center en Mind & Senses.